Van harte welkom bij dit avondgebed maandag in de Goede Week. Op Facebook kunt u ook de teksten volgen. Als u dan op de video tikt, vervolgens gaat, kunt u naar het vierkantje linksboven. Als u daarop tikt, wordt de video verkleind naar de andere hoek. En als u weer terug naar de video en op opmerkingen tikt, krijgt u ook de teksten die wij zullen zingen en bidden. Veel devotie toegewenst. God, kom mij te hulp. Heer en de Vader, de Zoon en de Heilige Geest. Zoals het was in het begin en nu en altijd en in de eeuwen der eeuwen. Amen. Des konings van der schaam vooraan, tegen des kruises kreet ons aan. Dat op het schandhout uitgespreid, de schepper als een schepsel leidt. Het harde ijzer van des beheer, staak in de zijde van de Heer. Omdat het water en het bloed ons reinigen in overvloed. Om op twee bomen zo blinken staan, met de koninklijke purper aan. O stam, het heeft de Heer behaagd, dat gij zijn heilig lichaam draagt. O zalig aan wie staak en breed, het kostbaar dat de wereld weet. Als aan een waag gewogen is, geheven uit de duisternis. Wat David in zijn vrome leed, voorspeld heeft, dat is nu geschied. Hij heeft de volkeren geleerd, dat God vanaf het hout regeert. Ik groet u, Christ, want gij slecht zijt. Mijn hoop in deze leden steekt. Geef vreugde wie op u vertrouwt, genade wie zijn kwaad berouwt. U brengt al wat liefde in, die vuldigheid voor energie. Die ons door het kruis geheim bevrijdt, bekeer ons tot een eeuwigheid. Amen. Hij had gestalte nog luister, waarnaar wij konden opzien. Hij was zonder schoonheid. Indien ter woordestijd in mijn hart omhoog, ik zing mijn lied nu voor de koning. Mijn tong gaat alles en als in een snelle pen. Geen mens is u gelijk, een edele gestalte, beminnelijk is uw gelaat. God zegen rust op uw bestending, omgort u met uw zwaard, vermaarde held. Leg aan uw schitterende wapenrusting, trek zegevierend op voor trouw en recht. Uw hand zal uw verdiende roem verwerven, uw pijn scherpt de volken aan uw voeten, de koningsvijanden ontzinkt de moed. Uw troon staat als de troon van God voor eeuwig. Uw koningschapter is gerechtigheid. Gij wel trekt vaardigheid en haat het onrecht. Daarom zijt gij door God gezalfd met heerlijkheid die allen overtreft. Uw kleding geurt van mirre en lavendel. Uit het ivoorpaleis klinkt vrolijk naar een spel. Prinsessen komen u daar tegemoet, en naast u staat de koningin getooid met goud uit Ophir. Eer aan de Vader en de Zoon en de Heilige Geest, zoals het was in het begin en nu en altijd en in de eeuwen der eeuwen. Amen. Hij had gestalte nog luister, waarnaar wij konden opzien. Hij was zonder schoonheid. Ik geef hem zijn deel te midden van de velen, omdat hij zijn leven prijs gaf tot ter dood. Nu leeft er dokster, hij is aandachtig. Vergeet uw volk, vergeet uw vaderkees. Uw schoonheid wekt de liefde van de koning. Breng hem uw hulde, want hij is uw heer.
van Tyrus komt mij de geschenken brengen. De havel van het volk wint naar uw gunst. Daar treedt de koningsdochter binnen in haar schoonheid. Haar klederen van gouden even stof. In kleuren pracht gehuld leidt men haar tot de koning. Met haar gevolg van maagden komt zij naderbij. Men haalt hen in met blijdschap en gejuich. Zij treden binnen in de koninklijke woning. Uw zonen nemen eens de plaats in van uw vader. Gij zult hen vorsten maken over heel het land. Zo blijft uw naam beroemd bij komende geslachten. En zullen volkeren u prijzen voor altijd. Eer aan de Vader en de Zoon en de Heilige Geest. Zoals het was in het begin en nu en altijd. En in de eeuwen der eeuwen. Amen. Ik geef hem zijn deel te midden van de velen, omdat hij zijn leven prijsgaf tot ter dood. God heeft ons begenadigd in zijn geliefde Zoon. In hem hebben wij de verlossing door zijn bloed. Gezegend is God de Vader van onze Heer Jezus Christus, die ons in de hemelen in Christus heeft gezegend, met elke geestelijk zegen. In hem heeft hij ons uitverkoren voor de grondlegging der wereld, om heilig en vlekkeloos te zijn voor zijn aangezicht. In liefde heeft hij ons voorbestemd zijn kinderen te worden door Jezus Christus, naar het welbehagen van zijn wil, tot lof van de heerlijkheid van zijn genade, waarmee hij ons heeft begiftigd in zijn geliefde Zoon. In hem hebben wij de verlossing door zijn bloed, de vergeving der zonden. Dankzij de rijkdom van zijn genade, die hij ons heeft meegedeeld als een overvloed van wijsheid en inzicht. Want hij heeft ons zijn geheimraadsbesluit doen kennen, de beslissing die hij in Christus had genomen, ter verwezenlijking van de volheid der tijden. Het heelal in Christus onder één hoofd te brengen, alle wezens in de hemelen en alle wezens op aarde. Eer aan de Vader en de Zoon en de Heilige Geest. Zoals het was in het begin en nu en altijd. En in de eeuwen der eeuwen. Amen. God heeft ons begenadigd in zijn geliefde Zoon. In hem hebben wij de verlossing door zijn bloed. Uit de Romeinenbrief. God bewijst zijn liefde voor ons juist hierdoor dat Christus voor ons gestorven is toen wij nog zondaars waren. Des te zekerder zullen wij, nu wij eenmaal gerechtvaardigd zijn door zijn bloed, dankzij hem ontkomen aan de toren. Wij aanbidden u Christus en wij loven u. Wij aanbidden u Christus en wij loven u. Omdat gij door uw kruis de wereld hebt verlost. En wij loven u. Eer aan de Vader en de Zoon en de Heilige Geest. Wij aanbidden u Christus. En wij loven u. Zoals Mozes de slang ophief in de woestijn, zo moet de mensenzoon worden verheven, opdat ieder die in hem gelooft, het eeuwig leven zou hebben. O verheft nu mijn ziel de Heer. Verrukt is mijn geest om God mijn verlosser. Zijn keus veel op zijn eenvoudige dienst maakt. Van uw afprijs ieder geslacht mij zalig. Wonderbaar is het wat hij mij deed. De machtige groot is zijn naam. Baarmachtig is hij tot de lengte van dagen. Voor ieder die hem herkent. Hij doet zich gelden met krachtige arm. Vermetelen drijft hij uit. Machtigen haalt hij omlaag van een troon. Eenvoudigen brengt hij tot aanzien. Behoeftigen schenkt hij overvloed.
maar rijken gaan heen met ledige handen. Hij trekt zich zijn dienaar Israël aan. Zijn milde erbarmingen dacht ik, zoals zij de vaderen heeft beloofd. Voor Abraham en zijn geslacht voor altijd. Eer aan de vader en de zoon en de heilige geest. Zoals het was in het begin en nu en altijd. En in de eeuwen der eeuwen. Amen. Zoals Mozes de slang ophief in de woestijn, zo moet de mensenzoon worden verheven, opdat ieder die in hem gelooft het eeuwig leven zou hebben. Aanbidden wij de verlosser van de wereld, die door zijn dood onze dood heeft ontkracht en door zijn verrijzenis ons leven heeft hersteld. Vragen wij hem in het besef van onze onmacht. Heilig het volk dat door uw bloed is verlost. Jezus, onze heiland, geef dat wij door boetvaardigheid nog meer delen in uw lijden, zodat wij u volgen in de vreugde van de verrijzenis. Heilig het volk dat door uw bloed is verlost. Laat ons bescherming vinden bij uw moeder, de troosteres van de bedroefden. Laat ons anderen troosten, dankzij de troost die wij van u ontvangen. Heilig het volk dat door uw bloed is verlost. Maak dat allen die lijden hun leed ervaren als deelname aan uw lijden, zodat uw heil in hen openbaar wordt. Heilig het volk dat door uw bloed is verlost. Gij hebt uzelf vernederd en zijt gehoorzaam geworden tot de dood op het kruis. Schenk uw leerlingen geduld en gehoorzaamheid. Heilig het volk dat door uw bloed is verlost. Maak het lichaam van de overledenen gelijkvormig aan uw verheerlijk lichaam. Verenig ons eenmaal met hen in uw vreugde. Heilig het volk dat door uw bloed is verlost. Onze Vader die in de hemel zijt, uw naam worden geheiligd, uw rijk komen. Uw wil geschieden op aarde zoals in de hemel. Geef ons heden ons dagelijks brood en vergeef ons onze schulden, zoals ook wij vergeven aan onze schuldenaren. En breng ons niet in beproeving, maar verlos ons van het kwaad. Laat ons bidden, almachtige eeuwige God, als wij bezwijken, dan is het omdat wij zo weinig kunnen uit onszelf. Wij vragen dat wij weer op adem komen, nu uw enig geboren Zoon voor ons het lijden is ingegaan, Christus onze Heer, die met u leeft en heerst in de eenheid van de Heilige Geest, God, door de eeuwen der eeuwen. Amen. De Heer zij met u. En met uw geest. Zegen u de almachtige God, de Vader, de Zoon en de Heilige Geest. Amen. Fijne avond toegewenst.